Koos Moerenhout, ja, wat ben je bezig geworden over je toekomst vandaag? Nou ja, het meeste hebben we natuurlijk in de loop van de dag al gehoord, voornamelijk via alle diverse media. Ja, het belangrijkste is dat we toch een doorstart kunnen maken. En dat is voor dit moment even het belangrijkste. Ja, hoe was de sfeer binnen? Nou ja, aangeslagen natuurlijk, omdat iedereen heel begaan is met deze ploeg. De sponsor heeft natuurlijk ook een hele lange traditie in het wielrennen. Er zijn heel veel mensen bij die er vanaf het begin zo'n beetje al bij zijn betrokken. Dus ja, natuurlijk is dat aan de ene kant neergeslagen, maar aan de andere kant hebben we ook wel zoiets van we zullen op een andere manier verder moeten, maar die mogelijkheid is er en daar gaan we nu onze schouders eronder zetten. Ja, gaat het zo makkelijk, die omslag? Nee, tuurlijk niet. Ik schets het nu even in een aantal zinnen, maar zo simpel is het natuurlijk zeker niet. En met de praktische uitdagingen gaan we nu werken natuurlijk. Alleen het scheelt natuurlijk wel of dat je te horen krijgt, we kunnen onder bepaalde omstandigheden toch weer door. Of het stopt compleet. Ja. En dat zijn natuurlijk toch wel twee heel andere berichten. Uit het bericht dat we nu hebben mag je in ieder geval hoop. Ja. Heb jij begrip voor het besluit van de Rabobank? Ja, natuurlijk. Het kan beide kanten op natuurlijk. Het is een besluit van de Rabobank zelf. Kijk, door hetgeen wat er speelde natuurlijk, USA daar, maar ook de verhalen daarvoor. Ja, ik kan me voorstellen dat je dan een keer als sponsor een keer ergens een grens trekt. En dat moment hebben zij nu bepaald voor hemzelf. Maar goed, de renners zeggen wij worden de dupe van de oude generatie. Ja, dat is ook zo natuurlijk. Maar het zij zo. En ieder mag een keuze daarin maken. En, kijk, je kunt niet zeggen dat Rabobank niet goed voor de sporters heeft gezorgd natuurlijk. Ze zijn al 17 jaar in de wielrennerij, wat uniek is. Het stopt, helaas. Van de rennersgroep, personeel, niemand had dat gewild. Iedereen had graag zo doorgegaan. Want we waren ook gewoon... er is al een managementwissel geweest, er is een structuurwisseling geweest. Ik denk dat we zeker op de goede weg waren. Alleen daarin kunnen we niet doorgaan onder de naam Rabobank. Maar ja. Dat moeten we dan wel laten zien in het nieuwe verhaal. Dan over jouw toekomst. Jij zou de vrouwen coachen. De Rabobank is daar nog niet echt duidelijk over geweest. Ja, ze hebben gezegd, we blijven Marianne Vos in ieder geval steunen en haar team. Hoe gaat dat eruit zien? Ja, ook dat is nu nog niet helemaal bekend. Zoals zoveel details, daar valt daar op dit moment nog niet zo heel erg veel over te zeggen. Maar dat we doorgaan, dat is zeker. En, dus wat mij betreft ga ik volgend jaar zeker, niet alleen volgend jaar, daar ben ik nu al mee bezig samen met Ruud Verhagen. Om daar gewoon een heel mooi seizoen van te gaan maken. Oké, dankjewel hè. Ja.